Goedenavond, we staan hier bij Hawa op de persvoorstelling van Miss Wellness Beauty 2019. Hallo de Hawa, vertel eens wat meer over jouzelf. Ik ben Hawa, ik ben 22 jaar. Ik ben geboren en getogen in Diest. Ik studeer als schoonheidsspecialiste en ja, ik ben hier eigenlijk opgekomen om zowat ja, promo te voeren voor het huidskleurtje dat ik heb. En ja, ik ben gewoon klaar voor het avontuur eigenlijk. Hè. Je studeert momenteel. Hoe lang moet je nog studeren of ben je bijna aan het afronden? Of? Dus het is een studie van 2 jaar, avondopleiding. En het is nu mijn eerste jaar, dus ik zit bijna op naar het tweede jaar, zal ik maar zeggen. En wat is jouw doel na jouw studies? Daar heb ik eigenlijk nog geen idee. Een open boek, zal ik het zo zeggen. Nog ongeschreven pagina's en ik laat het op mij afkomen, zoals dit. Wie weet wat hieruit komt, ik laat het op mij afkomen. En wat doe je daarnaast? Of heb je nog hobby's? Of? Ja, dus ik ben ook freelance danseres en ik geef ook lessen, dus afro en dancehall. Ik ben meestal gebaseerd in Brussel en ik dans ook in Hasselt en Leuven. Dus ik zit een beetje overal. Maar heel leuk. En wat vonden jouw vrienden en jouw familie van jouw deelname? Heel onverwacht. Ik ben een hele urban street girl, dus met heel klassiek kleden en zo zagen ze niet aankomen. Maar ze staan er volledig achter en ze zeggen dat ik sowieso als ik voor iets ga, ga ik er 100% voor. En ja, ik ben er klaar voor. Oké, super. Dan wensen wij jou alvast heel veel succes daarmee. Dank je wel. Dank je wel.